Zet het alvast in mijn agenda. 19 december is het laatste slotconcert van die twee. Ja, wat hebben we product van die man hier op een radio hoorn. Live natuurlijk met die prachtige singles. En 4 december vierden wij, ja, ik wil net zeggen het feest. Krijg je op, maar dat maakt altijd een beetje mijn uitje natuurlijk. Maar ja, hoe maken we dat nemen? Maar ja, het Omroep Friesland slotconcert of zo, hè? Ja, zoiets. Gala-concert. Ja, iets. Ja, ik weet het net. Ja. Ja, goed. Op het moment dat je hem bekend maken hebben, dat je hem stoppen. Wat is er daarna gebeurd? Ja, zo'n prot. Ten eerste je eigen emoties in die zin van, ja, je zegt dat, dan is het... Het hegen wordt eruit. Het hegen wordt eruit. En dan is het ook werkelijk zo. We zouden het tellen van tevoren, wat was, wat net wel. Maar nee, wij hadden natuurlijk dat besluit dat wieder. En ja, nou ben je bezig om inderdaad alles zat te krijgen. Hè? Dat je een waardig afscheidmaatje kent. Nou ja, er wordt van die fans afskiën. Ja, zeker. En in onze muziek, zowel als Jacob als mij, ja, daar laten we heel prot eigen emotie in en eigen ervaringen in. En ja, daar neem ik op een gegeven moment toch ja, afstand van. En dat is straks gebeurd. Dus, maar er binnen daarna nog wel een heel prot leuke en mooie dingen op je zwaai komen. Dus ja. Vertel eens. Ja, leuke reacties neem ik hoor. Ja, gewoon ja, hele leuke reacties. Of ja, leuke emotioneel neem ik hoor. Emotioneel natuurlijk. En we hebben bijvoorbeeld een aanvraag voor 2016. Nee. Wij trouwen. En nou ja, wij hebben zoveel dat die het waar komt. Ja, je moet ze teleurstellen. Je meent wel wat dat betreft keihard. Het is nou gebeurd. Ja, het is 19 december is het gewoon echt gebeurd. En dat is voor die twee gebeurd natuurlijk. Het net tussen Jacob en mij, de vriendschap, zo net. Hey, maar nee, maar er is een punt. Dan is het eindconcert. Ja, wat oorstaan komt dat en dan komt dat en dan komt dat. En dan, nou, ondertussen bloos ik gewoon er ook weer in. En dat is net de bedoeling. We stoppen echt. Oh, waar in de oren? Die horen, die zit Die is op het werk, denk ik. Die is op het werk, die zit op cursus. Ja, jong. Verschil maar te blijven, hè. Er komt van alles nog gewoon trouwens. Theaterconcerten, Sibrande Hoes. 1 november Ries, mooi Garstelon. 8 november Wergeer, de Bittler. 29 is dat. En 19 december de Sanssouci. En de man die daar een beetje achter zit. Dus ik weet er alles van hoe je dat maar organiseren. En dan gaat een prototype zitten, Alex Kilstra. Hast alles wat roen of niet? Ja, nee, de meeste dingen ben wel roen, ja. Het is nou, de meeste ben eigenlijk gewoon aan beurt. De kaartverkeep is los en dat soort dingen. Dus, maar ja, er komen nog steeds wat leuke optredens van die twee in deze laatste slotperiode. Hoe is dat voor mij? Ja, hetzelfde is voor de jongens. Ik gewoon, behalve muzikaal natuurlijk, gewoon emotioneel gebeuren. Toch wel, ja. Ja, en er is toch een Oscar te regelen. Ja. Nou, zolang je maar bezig bloeien, dan is het heftig. Maar er zal heus nog wel een moment komen. Maar dat geldt voor iedereen op zijn eigen manier. Nee, het is aas en sa. Het feit is het. Ja, oh gosje. Heel veel leuke dingen maar, hè? Nou, vertel. Nou, 4 december, eigenlijk komen we daarvoor natuurlijk. Want wat er net op het lijstje bij staat, is 4 december doen we dus een samenwerking met Omroep Friesland. Een groot gala-concert. Ja. Of eigenlijk een groot gala-tv-uitsturing. Ja. En eigenlijk brukken we daar een beetje voor, want we pakken Noorderwien een beetje. Ik let me zakken aanbroeken voor dit soort evenementen. Sorry, maar wij nemen een heel batterij aan artiesten mee. Er komt een koor bij, Havabra erbij. Het wordt echt heel groot uitpakt. Ja. Dus meesten moeten even zien. Maar ze moeten eigenlijk even helpen om het programma een succes te maken. Vertel. Nou, we zien je nog wat mensen die nog iets insturen willen om een foto, mooi verhaal erbij. Dat soort budskippen. Het in nog een poster lezen van een optreden uit het verliezen van die twee. Die hebben we nodig. Mooi de verhaal erbij. Dus eigenlijk moeten ze dat alle keer even thuissturen. Ik kan me voorstellen, Jacob, dat nou al die verhalen wat binnenkomen. Hè? Uit het idee van, ze stop je ermee? Krijg je mails, Facebook-reacties? Van, wij weten nog wel. Ja. Nou, we hebben maar de start, zeg maar, dat wij bekendmaken dat we de tour doen en het slotconcert. Toen hebben we kaarten voor het doen. En daar hebben wij, zeg maar, dan mochten mensen een idee. Ze ze waarom, maar het zijn nou eigenlijk bij die twee wijze woeden. Ja, en dan komen er er komen hele emotionele verhalen komen daar naar boven. Hè, met name rond vogels en dergelijke. En dat bij een protte mensen dat heel erg tot steun was in het bijvoorbeeld in de Husky-vernieuwen of bij een crematie dat ze het in komen binnen. En zulke verhalen komen naar boven. En ja, dat is gewoon heel bijzonder. Ik kan me voorstellen. En bijzonder om in ieder geval een aantal theaterconcerten te doen. Daarna gaan we nog sprutsen. Wordt dat iets speciaals of gaan we waarom naar de basis? We gaan muzikaal waarom naar de basis, want het wordt semi-akoestisch. En we doen dat wel met band, we doen dat net met z'n tweeën. En daarin kist uitpakken met die twee nummers op een akoestische manier. Maar ook nummers die we tradieren heel vaak zongen, covers. En op die manier proberen we daar een mooie scala van te maken. 2 keer 3 kwartier. Meestal lekker zitten, lekker luisteren.
En ja, daar heb ik wel zin in. 4 december, nou dan krijg je meestal nog wat jaren. Gaan we hier uitpakken. Op de Vredemikkie, 3 uur lang, 2 uur echt volle bak. En natuurlijk alle verhalen eromheen. 19 december, kun je daar al wat over vertellen? Ja, dat wordt een groot feest. Dat wordt een aaneenschakeling van artiesten, maaijus, alleenig. Daar pakken we echt uit. Daar hebben we echt zin in. Zoals van zie. Dat wordt een feest. Beltsen. Ja. En meestal kon geen boete maken erin. Want er wordt een feest. Ik bedoel, het maakt geen treurigheid. Die verschaf je hem, dan komen die 2 boes doen. Ja, precies. Ja. Nou, alvast heel veel succes. Ik ga nog even naar Alex. Alex, nog even een oproep. Waar moet het meestal wezen? Op een site of een Facebookpagina? Ja, ze kennen natuurlijk de Facebookpagina, die 2 volg je. Ik de website kennen ze gewoon volg je. Dus wij matchen dadelijk bekend werd zij hun spul inleveren kennen. En dan matchen wij een mooie selectie van de mooiste verhaal. Ik tref je binnenkort weg. Vergadering, 4 december. We gaan alles. Leuk om te winnen. Succes. Dankjewel. Met de laatste loodjes. Ja, zo werd.